Bij sauna Leeuwerikhoeve in Burgum hing je geen camera's en binnen er geen beelden in het geheim maken. Dochs binnen ze vol extra alert door het laatste nijs, want dit docht de saunabranche ging goed. Er is altijd de mogelijkheid dat mensen toch stiekem proberen te filmen, ondanks dat dat tegen de regels is uiteraard. Want mobiele telefoons in het restaurant en in openbare ruimte zijn niet strikt verboden. Maar goed, het blijkt dus dat het mogelijk is om iets naar binnen te smokkelen en toch stiekem beelden te maken. Wij zijn er heel erg alert op. Wij proberen het maximaal uit te sluiten, maar het blijft altijd mogelijk. En wij waken er wel voor, maar zeg nooit nooit, zeggen we altijd. Per week komen er haast 1500 mensen in de Burgumer sauna. Die moeten haar smartphones in de klaarkamers achterlaten. Het personeel houdt dat goed in de gaten. Vaak in de zomermaanden maken mensen gebruik van hun mobiele telefoon. En dan liggen ze buiten heerlijk met een koptelefoontje ingeplucht naar de muziekje te luisteren. Daar grepen we altijd al op in. Daar gaven wij al aan van, dat is eigenlijk niet meer mogelijk hier in de tuin. Omdat dat gewoon te gevaarlijk is. Je kan filmen met iedere telefoon en we kunnen dat risico niet nemen. Bij de autoriteit persoonsgegevens binnen de aankomende dagen honderden klachten binnenkomen van mensen die het benauwd binnen dat ze filmen binnen.